aan het begin van de driedaagse hike, het begin van de wandeling. Ik had er net nog wel veel praatjes, nu begin ik toch al de zenuwen te voelen. Maar goed, ik kan er natuurlijk als een berg tegenop zien of ik kan denken, ik kan bergen verzetten. Ik kies voor het laatste. Ik heb daar maanden lang naar uitgekeken, maar nu is het eindelijk zover. Ik heb in 2010 een hartaanval gehad, dus dit is eigenlijk voor mij ook een beetje een mijlpaal. En we gaan het gewoon doen. Ik heb zoiets van, nou ja, laat het maar gebeuren. Ik vind het echt superleuk, want ik zou het in mijn eentje word ik niet zo uitgedaagd. Dan ben ik makkelijk, maar ik kan het echt wel. Dus ik ben heel erg trots dat ik het doe en dat ik het toch blijkt te kunnen en dat ik die kracht in me heb. En tot nu toe is het leuk. Het laatste stuk is wel zwaar, maar het is hier een hele mooie omgeving en het is wel echt genieten. En gewoon zorgen dat we 3 superdagen hebben en dat we op iets heel moois terug kunnen kijken. Ik geniet met volle teugen. Mogen we weer lekker door de berg heen wandelen. Heerlijk. Mooi weer tot nu toe. Puur genieten. We hebben een behoorlijke klim omhoog gehad. Naar de eerste hut. Daar hebben we een uur of 8 over gedaan. Plus minus. Dus dat was een uitdagende eerste dag. Maar dat is ook waar we hiervoor zijn. De mensen zijn hier om uitgedaagd te worden. En ook om jezelf een keer tegen te komen. Zo'n tocht is een pittige uitdaging. Ja, eerste stuk tussen de bomen door. Langzaam klimmen langs een bergwand. Vervolgens kwamen we wat sneeuw tegen. Sommige stukken zijn best lastig, met wat grind en wat dingetjes die loszitten. En sommige stukken die gaan eigenlijk wel heel vlot en kun je lekker doorlopen. Blijkt dat niets onmogelijk is. Ik heb gezien over welke richel ik heb gelopen, welke bult ik heb beklommen. En het is gewoon een wonder eigenlijk. En dat ik het heb gedaan. Yeah! Succes is geen rechte lijn. Je hebt je moeilijke periode en je moet weten dat je dingen kunt overwinnen en dat je sterker bent dan je ooit had gedacht. Dat je grote hoogtes kunt bereiken en dat je boven jezelf uit kunt stijgen. Planning is nu redelijk stuk relatief vlak lopen en daarna is het een paar uur dalen, afdalen naar de laatste hut. En morgenochtend hebben we nog een kort dagje. Dus we staan gewoon weer vroeg op. Dan is het licht. Weer is vaak goed, 's ochtends. Dus op die manier pakken we dat aan. Wat ik kikker vond was dat ik daar boven kwam en over dat kammetje kwam. En terugkeek, had ik zoiets van wauw. Om er te komen, dat was een uitdaging. Iedereen helpt elkaar. Iedereen zorgt dat hij dan boven komt. Het was heel bijzonder om te ervaren dat er heel snel al een soort gevoel van saamhorigheid ontstond. Van ja, we doen dit met elkaar en we zorgen voor elkaar en we kijken naar elkaar om. Ja, deze reis is ongelooflijk mooi. Mooi om te ervaren. Vergezichten gehad, mooie natuur, heel wisselend ook. Van heel groen tot heel kaal, alleen maar bergvlaktes. Ja, heel afwisselend, heel mooi. Ja. Ik hoop dat we nog een lekkere duik kunnen nemen in het meer, want daar ben ik eigenlijk wel aan toe, een beetje verfrissing. En terug naar huis. Maar het is super geweest, ja, absoluut. Ik ben zo ontzettend trots op wat we allemaal bereikt hebben. Er waren echt momenten dat ik dacht, nee, dit kan ik gewoon niet. Echt, letterlijk, ik moet hier blijven. Toch heb ik het gekund. Het geeft zo ontzettend goed gevoel. Waarvan ik echt niet wist dat ik het in me had. We hebben net gezwommen en ook nog heerlijk gegeten. Nou, ik ben echt super blij en ik weet niet wat het is. Je moet soms in je leven iets doen wat je normaal nooit zou doen. Dat is heel erg goed voor je. Gewoon doen. Souls that believe that it was worth one more try. With
Ik ben super trots op deze groep. Ondanks dat het af en toe echt pittig is, hebben ze zichzelf echt overtroffen. Doorzettingsvermogen van degenen die het moeilijk hadden, heb ik bijzonder gewaardeerd. Het was geen eenvoudige tocht. Dat jullie dit als eerste bergtocht zo hebben volbracht, chapeau.